is gepast Wie een boutmaf idee in Venlo uitgroeide tot het allergrootste vastelovensevenement van de provincie. Dit is een kwart eeuw boetezitting. Je merkt op een gegeven moment als iets groot gaat weren en populair gaat weren, dan gaat iedereen ook meedenken en dan komen er gekke ideeën en dan kwam die met dit en dit. En die idioten van Ummerdonneven die gingen gewoon een trein charteren bij de NS. Om vanuit Kerkrooien met 1000 man of 1500 man later naar Venlo te komen. Ja, op een gegeven moment hebben ze ook zoiets van, ja, lommer doorgaan, dood maar, het huurt er allemaal bij. Ik dacht dat het gek wordt, maar positief. Ik dacht dat het gek wordt, heel positief, want ja, alle initiatieven die helpen om dat idee van die boetezitting te promoten worden natuurlijk geweldig. Dat is in 1996 over het idee van we moeten eigenlijk die afstand zien te overbruggen van het zuiden naar het noorden. Dan moeten we eigenlijk met een trein naar de Zoepkool toe. Dus de Zoepkool Express hebben we toen geregeld. Via wat contacten bij de NS. Buiten de dienstregeling om een aparte trein die vertrok in Kerkroo. En dan hadden we dan het idee van Gunther een poging, wereldrecord poging van de meeste carnavalsoptredens op één dag te doen. Dames en heren, samen met ons schot ga je dadelijk aan boord van de zogeheten Ummerdonneven Express, die via de speciale Zoepkool-tour naar de boetezitting in Venlo gaat. De Ummerdonneven Express is op touw gezet door de gelijknamige kolderpropgroep uit Kerkrooij. Die gaan een hele bijzondere recordpoging wagen, want ze willen namelijk op meer dan 40 stations gaan stoppen en door een nummerke van 59 seconden spelen. Nou, dat is het natuurlijk gelukt, want op elk station zo voor heel snel uitgestapt, even spelen, tot dan nu binnenkomen of weet niet wat voor nummer op te zwaaien, maar dan weer naar binnen en dan weer door. Ja, 3 weken geen seks en dat is het allerbeste natuurlijk wat ze kan samen, want dat is toch enorm veel energie. Maar ik moet zeggen, bij onze zanger had dat niet gewerkt. Hij had een nieuwe vriendin en dat is echt uitgeteld. Ik weet niet welke cabine dat er ligt, maar het is echt verschrikkelijk met hem. We hadden een paar keer moeten overgeven vanmorgen. En laten we hopen dat de Venlo holt, maar ik heb er echt een hard hoofd in op dat moment. Ja. Ja, en dat is natuurlijk nu nog altijd de Zoepkool Express. Ik bedoel, wat dat betreft hangt we gewoon een soort traditie kunnen neerzetten met gewoon het oerlijk wat daarna is overgenomen door de professionele organisatie, zou ik maar zeggen, om echt inderdaad die hele provincie te binden naar die Zoepkool. En dat dus eigenlijk een hele gemotoriseerde, wat is het, Polonaise richting Venlo geeft, maar dan in de trein. Eigenlijk is dat voor mij het begin van de gewone boetezitting als je in de trein naar binnen komt. Ja, het is een soort missionariswerk van Venlo. Nou, ik heb het altijd gezien toch als een beschavingsoffensief vanuit Venlo richting de rest van de provincie. Ongeorganiseerde chaos, maar waar wel heel veel humor in zit. En dan is het gewoon van net nadenken, gewoon doen. En niet denken van ja, er is een protocol, er is geen beveiliging, er is niks van hesjes of weet ik wat. Ga er in een cup gewoon aan met een kratje bier in die trein en op en die kee. En dan gezellig. En er gebeurt helemaal niks, alleen maar verbroedering. En dat is precies zoals carnaval het eigenlijk moet zien. We hadden het natuurlijk met z'n allen een beetje kapot georganiseerd eigenlijk. Dit is gewoon initiatieven, gewoon vanuit de straat. Zo carnaval vieren, zo zou het eigenlijk moeten zien. Onbetaalbaar. Onbetaalbaar gigantisch. Altijd als Beppie kwam, leek net alsof er een soort, ja, een soort batterij aanging in dat publiek.
Ik heb laatst bijvoorbeeld een keer, ik stond voor te kijken van Beppie Kraf bijvoorbeeld. Moesten we ergens spelen en die ging die zingen. En nou, die ganse tent, ja, die zongen dat echt van voor tot achter helemaal mee. Ze had net zo goed de muziek goed kunnen zetten. En de hoes kunnen gewoon, hij die tent gewoon doorgegaan. Prachtig, geweldig. Ik heb het nooit begrepen dat, ja, of dat de traditie was van dat iedereen wist van de uitsmijter, het uitsmijtertje komt nog. Ik weet het niet, maar dat vond ik wel een fenomeen. Begin maar eens met de hand over die koppen klappen. En dit is net het dikke rondje. Ik zing vandaag het koeste lied. Je haalt zich een stum zo goed met deze dag. Nou, toch een kwestie denk ik van een beetje opletten, niet te veel optreden. En ja, toch op tijd naar bed en ja. Het moet zeggen, dit jaar is het voor het eerst ook helemaal daar. Normaal ben ik toch wel een beetje hees, maar ja, het is goed gelukt dit jaar. Ja. Zien we dit volgend jaar weer terug in de zoekkoe? Zeker weten. Bodycump is feest. En ze straalt het uit en ze deed dat op een soms achterloze manier. Het liep alsof het er geen moeite kost, wat natuurlijk, ik weet dat dat waar zo is. Ze moet er ook keihard voor werken. Oké, we doen nog een liedje. Maar natuurlijk wil ik dan niet. Zomaar niet zingen voor u. Ik ben bang dat het vandaag voor mij niet opgaat, dus de lange en even blijft staan. Ik moet zeggen, zo lang is tot er tussen de luistertijd valt het niet op, maar dat is een stuk, ja. Ja, ik bedoel het de lijnen. Frans Berhenne, de had een keer met een briefje, altijd nog tijdens de zitting, dat was niet voorbereid, had hij gevraagd of er Beppie ten huwelijk mocht vragen. En ik had me even geïnformeerd, ik wist dat dat allemaal netjes was en Frans is een geweldige vent. Hij stond ook met kop en schouder boven het publiek uit en houde altijd zo'n rode naast op. Alsjeblieft. Dank u wel. Dit is de Dank u wel. Zonnebloemen. En nu kan de zon voor mij gewoon nog wegblijven. En stiekem in buurt bij schijnt de zon, dikke. Als ik dit zing, die anders ook wat wist ik mooi. En dat deed dat op zo'n verfiende, leuke manier. En toen heb ik gewust dat dat in orde was. Heb ik gezegd, ja, kom maar op de bühne. Beppie had er ook geen problemen met. En toen had hij daar een toneelstukje gemaakt, wat zo geweldig was, dat we dat een paar jaar herhaald hebben. Al de eerste keer het angst houden met Beppie. En dat deed hij heel verfijnd, dat was geweldig. Nou, die reep, op wie het heel stil was, op het moment dat even zo, weet je, dat geluid weg werd, Beppie wil ze met me trouwen. Nou ja, en toen heb ik ja geroepen. En toen kwam die man het jaar daarna, kwam er met een bos bloemen. En toen ging ik op de knieën. Toen kwam gewoon een ring. Ik heb die ring, heb ik zelfs nog. Beppie, het heb ik goed en dik in de antracietkleurig peksketen staan. Met een mooie ronde V-hals. Ik möchte nou deze ring aansteken. Ik strooi natuurlijk al heel lang op en ook in Venlo. Dus dat kostte de lui toch ook wel mijn liedjes. Ik bedoel, die Kindsmichtrallela was van 67, dat weet ik wel, je had er vertrouwde. Ja, dat zongen ze in Venlo ook. Dus ik denk dat het daardoor ook kwam dat dat vanaf het begin goed is gegaan daar. De prins van Grubbevoors deze keer. Hier bijzonder. Jongens, gezondheid. Op de vastelavond. Overal waar ik kom en Beppie is er, dan komt er een borrel te vuurschieten. En hier ging dan nog makkelijk met een stek die ik extra gemaakt had voor de bij te komen. Maar ja, dat stekte me ook niet meer mee. Dus nu is het hier door wat vragen en dan kunnen we het er net zo goed dus. Gewoon doorgeven. Doorgeven, ja. Ja, wacht even, ik krijg even nog wat te drinken. Oh ja, val niet van de trap. Even eens door. Oh, de cameraman kan het wel even doorgeven. Oeh, dat gaat maar net goed. Proost, dames en heren, Beppie Kraf. Jongens, op de gezondheid. Toernooien, dat is ook jaren geleden begonnen. Dat hij een stek had met de planks gedropt en een jongen klaar. En die deed dat dan vanuit het publiek.
Stick me steeds toe. Dat is ja, allemaal van die dingen, die is de drijker, dat is de traditie, ja. Kun ik allemaal even gezondheid wensen op een fijne vastelavond. Gezondheid! Er zijn al aardig een flesje jonge kloren doorheen gegaan. Maar ik moet zeggen, ik heb ook een keer een flesje jonge kloren teruggekregen al dus. Ik luisterde vroeger op zaterdag naar de radio. Toen waren een radioprogramma. En het was net omgewend naar een tv-programma. En ik heb eigenlijk in die jaren gezien de impact van de tv op dat gebeuren. Ineens komen veel meer lui naar de oude markt in Venlo. En als je dat markt kent, dat zie je op het beeld heel groot doet. Maar het is eigenlijk niet zo groot. Het woord vergeet alle kunnen, het wordt zo gezellig en het komt zo onverwacht. Ik stond achter het podium en Jan Schreijen, de burgemeester, stond neven me en hij zei: Tom, wat is je eigenlijk geregeld aan beveiliging? Of aan rode kruts? En toen keek ik hem zo aan en ik zocht natuurlijk ook wel die massa en ik zeg: ja, er is niks geregeld. En toen viel er zo'n stilte. De kent Maaspoort bovenop het dak kijken en kent ze daar mooi in die koel kijken. En er zorgen ze allerlei obstakels tussenin staan. En Jan Schreijen wordt toen burgemeester en daar ben ik me gaan opzoeken. Ik zeg, kom Krens met de dag op. Ik stond te kijken naar die lui en ik denk, dat bij wegnemers meer in het midden. Daar stond het echt proppenvol en het kwam van de boetekant, wordt dat bijeen geduwd. Dus vanuit wat ze tegenwoordig crowdmanagement noemt, die wordt af en toe een tijd bedacht. Ik zeg, Jan, dit is toch geweldig wat hier gebeurt, daar kunnen we toch alleen maar heel erg groots op zien. Nou, zit er, maar ik heb toch wel mijn zorg, want het groeit en ik zie ook dat het niet allemaal meer past in die zoepkoel. Dus daar moeten we wel wat op bedenken. Dan heb je toch die verantwoordelijkheid en dan moet er niks gebeuren. En het was zo druk dat hij immers onwel geworden zou zijn in het midden van de maand. De halve night binnen 20 minuten aan de boetekant gehad. Op een gegeven moment was het te geworden. Toen was het zelfs een blauwe onder de buun. Urineren onder de buun, dat leep die jongen bijna voor de zoon. Het kost niet meer. Nee, dat was een rotzootje aan het worden. En dan denkt ze, ja, Esther gaat mislukken ergens. Dan hebben ze wel een serieus probleem. Maar echt, denk ik dat toen onverantwoord even is geweest. Dat zei ze nooit dat ze er is, maar achteraf terugkijken en denk ik dat we toen ook wel zwaar gemotiveerd waren om dat te voorkomen. En dan krijg je ook hulpverleningsdiensten die dat zeggen. Ja, de Maaspoort was vergunninghouder. En we hebben, dat zal in welk jaar weet ik niet meer, de discussie gehad met alle grote kring, politie, brandweer, noem maar op. Ja, polsbandjes, ja of nee. Maar neem eens om die beslissing en dus heb ik op een gegeven moment gezegd, ja, en wij is verantwoordelijk. Ja, doe best vergunninghouder, dus doe best verantwoordelijk. Ik zeg, dan komen er polsbandjes. Bij de komende boetegewone boetezitting 9 februari in Venlo wordt nog maar een beperkt aantal toeschouwers toegelaten. Tot nu toe trok het carnavalsevenement zo'n 6.000 tot 7.000 feestvierders naar de Zoepkoel. Dat aantal wordt nu teruggebracht tot zo'n 5.000. Dat betekent dat er dus aan de ingangen, de drie ingangen naar de Oude Markt, gewoon geteld wordt via sluizen. En dat op het moment dat er 5.000 mensen binnen zijn, de zaak dicht gaat. Zou de Zoepkoel moeten verhuizen naar een andere locatie? Dus mijn persoonlijke mening is van niet, omdat het gewoon een mooi klein theatertje is, de Zoepkoel, de Oude Markt. En we kunnen natuurlijk naar het vliegveld Beek gaan, dan heb je een grote betonnen landingsplaats en dan kan heel Limburg komen kijken. Maar ik weet niet of je dan dezelfde sfeer krijgt. Het was toen, dat waren in feite, gaat wat spontaan was, waar vrije toegang was. Dan ging ze hekken neerzetten en dan ging ze nog vragen, heb je een polsbandje? Dat was wat niet bij de vastelavond hoorde. Goedemorgen Venlo!
Tof dat je dat weer allemaal ziet. Simon de Kloorveur. Weer heet er een polsbandje. Klasse. Wat gaan we doen vandaag? En dan kreeg ze toch dat de echte liefhebbers, die willen daar toch gaan. En die gingen ook voor de bandjes, ja. Dat de gemeente heeft gezegd dat het evenement alleen maar kon plaatsvinden door middel van controlled circulation. Dus op een gegeven moment kregen we de boodschap, het moet via kaartjes. Ja, dan denk ik dat het toch een taak is voor L1 om provinciebreed de kaartjes uit te zetten. En niet dat je zegt van nou laat ze maar in Venlo verdelen. 11:11 vanmorgen werden in Venlo en Maastricht in totaal 2000 polsbandjes uitgedeeld voor de boetegewone boetezitting. Om 8 uur stonden de eerste carnavalsfans al voor de deur. In Maastricht kreeg iedereen een bandje uiteindelijk, maar in Venlo was het zo druk dat tientallen mensen teleurgesteld terug naar huis moesten. Het oordelen van de polsbandjes was echt vreselijk. Woedende mensen, sommige mensen die ook gingen douwen en trekken en ook echt kwaad waren. Want moet je voorstellen, dat is altijd te weinig. In Maastricht is het redelijk rustig als de polsbandjes worden uitgereikt, maar ze gaan wel alle 1000 op. In Venlo zijn er meer mensen dan polsbandjes en dus komen tientallen carnavalsvierders voor niks. Nou, wij dachten om 11 uur begint het gewoon. Nou, een uur of 10, half 11 is het tijd genoeg. Dus ik wist dat het om 8 uur was, dan was ik hier om 8 uur gaan staan. Wat zijn jullie aan het doen? Ja, even een briefje aan het maken om te kijken of mensen nog wat bandjes over hebben. Want we willen toch wel heel erg graag naar de zoepkool. Je kunt zich geen polsbandjes krijgen. Ja, ik zeg, ik kan die ook niet krijgen. Dan moest er ergens voorzien wat bij je lijn geregeld is. Maar ik heb er ook gaan. Dat merk ik wel. Er zijn er heel veel die komen bellen. Kan ze niet polsbandjes regelen? Ja, die kunnen gewoon niet regelen. En dan moesten in zo'n klein café dan die polsbandjes weer uitgedaan. De mensen die als eerste binnen waren, die stonden voor bij de bar. Dat waren volgens mij een hors. En toen gingen ze niet voor bij de bar uitdelen, want dan kosten ze niet meer bijkomen. Dan gingen ze bij de ingang uitdelen. Waardoor de hele café, allemaal die massa, draaide zich om. En die groeiden zich op die uitdelers. En ik geloof dat de deuren eruit gingen, en het raam ging eruit. En woedende mensen, want ja, dat had gewoon altijd te weinig. Morgen zoiets al in de spanning van, shit, krijg ik dat dit jaar wel weer of niet? En dan stonden we met 2 wagens. Stonden we onder de brug in Horst. Dan kosten we makkelijk naar Venlo toe. Horst, Zerum. En dan stonden we met de wagen klaar voor polsbandjes. Als ze de bandjes hebben, dan hebben ze ze in de hand. Dan denken ze, ik kan weer gaan. Er zijn ook andere mogelijkheden, misschien als het moet zijn, maar dat doe ik liever niet. Ik wil het een beetje op een legale wijze. Ik vond het heerlijk, echt. Ik vond, ja, de zin van die dingen was gewoon mis. De voorpret eigenlijk was dat er met juist eigenlijk. Ja, WBL1 maar denken, wat doen we die mensen allemaal aan? Nee, ja niet. Tenminste voor mij niet. Ik vond het altijd heerlijk. We waren altijd super gespannen. En die kinderen die moesten dan ook mee, die waren gewoon verplicht mee te gaan. Ja, en die hadden zoiets van, pap, meid is zo druk, we kregen er wel. Nee, tot ik ze in de hand had en dan waren pas goed, dan was mijn dag compleet. In Venlo was de zoepkoel vanochtend om 9 uur al vol. De treinreizigers zullen dan ook voor gesloten deuren komen te staan. 5 uur ging de wekker bij ons en dan staan we hier voor het hek. Dat kan toch niet? Heel jammer. Ik vind het best wel jammer dat de mensen niet allemaal naar binnen kunnen. Maar ja, volgens de regels, wat er in Volendam is gebeurd, hebben we deze regels moeten treffen. Helaas, ja, er is niks te doen. Ik had er kopie van. Het was altijd discussie hier intern. En dat is pas nog een paar jaar dat we een systeem hadden waarbij de zaak zeg maar rustig wordt. De douche voor het Sanka! En dames en heren, Limburgers en Limburgerinnekes, de 11e douche is voor het Sanka! Lekker zonken, lekker windje, lekker weertje, lekker dansen wie je bent. Dan ben ik de tekst. Hey, het Sanka! Het Sanka! Zeg jij het toveren! Zeg jij het toveren!
Ik zeg altijd vanaf de jaren 90 zijn de jaren warmer geworden met meer extreme. Ja, toen is ook net de boetezitting in Boos. Dus ja, in 's winters dat een evenement organiseren. Ja, dus de eerste keer was 17 graden. Een paar keer hebben we nog 14 graden gehad, 98 en 2003. Maar ja, er zitten ook hele kooie boetezittingen bij. En ja, daar moest ook rekening mee houden natuurlijk. Thijs Seelen die had eens gewaarschuwd op het eind van het programma, dan komt er toch wel wat aan. En toen hadden we een soort herdenkings- en eerbetoon medley aan Frans Boermans, dat werd jaren voor overleden. Toen hadden we bij Jan Teel in de studio een complete medley opgenomen met wel 30, 40 artiesten op de bühne. En dat waren net begonnen, die medley. En toen begon het te sneeuwen en toen ging er ook sneeuw in de apparatuur. Toen viel de opname veel uit. En toen zien we weer van voor af aan begos, want we hadden 2 apparaten kloorstaan, kijk eens. Ja. Dat hadden we wel geregeld. En toen hebben we die act nog een keer gedaan en die is compleet in de sneeuw, heeft zich die afgespeeld. Ik kan me zo'n sneeuwbui ook gewoon daarna niet meer herinneren. Maar mensen zeggen dan ook van, ja, dat is zeg maar de confetti van Boermans, van boven. Ik ben er te nuchter voor, want ik vind het prima als mensen dat zo zien. Maar het was natuurlijk wel weer toevallig dat net op dat soort momenten dat dan het weer zit van ik ga me ermee bemoeien. Hallo, hallo, het is weer vastgelopen. En we vliegen ook weer een fijne weer. Zet alles zeg maar rustig op het desje. Heb toch maar een en laat de 3. Begin kijk ik wel even, als ik de opening heb gedaan. Dat eerste liedje vind ik wel leuk. En dan kijk ik ook meteen wat verwerend erbij is. Of het een beetje klopt met de verwachting. En dan, ja, ik geniet meer van de mensen die genieten. Ja? Ja. Je moest mij niet in die massa zetten. Dus, ja, zelf niet? Nee. Nou, het is lekker weer. We krijgen zo meteen zonnebrandolie uitgedeeld. Beschermingsfactor 40 hebben we nodig. Hier in de Zoepkool in Venlo bij het helder standbeeld noemen we dat maar even voor vandaag. Dat hebben ze eigenlijk nog nooit heel slecht weer gehad. Kijk, daar zijn wel zo'n kooie jaren geweest. De kortste boetezitting was die, wat is misschien nog wel van 2010. Toen hadden we 's morgens 2 centimeter sneeuw. En 's morgens nog wat sneeuw, maar volgens mij toen Beppie begon te zingen, toen werd het meteen terug. Brokte hoe begint de zon schijnen. En zo opvallend dat eigenlijk alle luiders zeiden, oh, wat is wel zo, wat gebeurt nu? Dus ja, echt fantastisch. En later zag iedereen, nou ja, als Beppie komt zingen, dan gaat de zon schijnen. Het is niet altijd gelukt, moet ik zeggen. Ik heb ook wel eens een keer het regen gehad. Maar meestal schijnt de zon. Nou, ik denk dat mijn pap dat deed. Hè. Veel zeggen altijd dat pap dat deed. Met de 11e, het moet een boetezitting. Als de zon schijnt, heeft mijn papa het gedaan. De wolken trekken weg, de zon gaat schijnen. Leeg dat gloed weer aan de horizon. Dus vlucht een dag laat zich opleiden. Ze kijken plaatsje in de zon. En van wie dat klinkt muziek lust op mijn grond. Dan muurst de blij, krijst de wil. Jongens, hand boven die kop en de gondel op zuren. Zing en lach nog eens nog niet. Het maakt niet blij, geen lach op 10 gezicht. Daar hebben ze eigenlijk op de bühne gestaan. Ja, dat is Teamschuld, hè? Ja. Dat is in 2005 geweest, op zaterdag 4 februari. En de aanleiding was eigenlijk, carnaval viel toen heel vroeg. Toen had ze nog een liedje dat ging over, ja, dat werd dan weer beter. Vroeger kost het niet. Ja, vroeger kost het niet. En dat liedje kwam volgens mij direct naar dat weerbericht. En, ja, omdat het zo vroeg was het misschien de verwachting dat het heel slecht weer zou zien. Hoe vroeger, hoe kooier misschien, hoe dieper in de winter. Dat was eigenlijk de aanleiding. Hoergedrukgebied hier in Venlo. Hoergedrukgebied, ja. Leergedrukgebied. Heel veel depressies in Brabant. In de bos. In Oeteldonk. 2285.
Dat is over bijna 270 jaar. Dan valt carnavalszaterdag op 31 januari. Huh? Ja, dat kan. Dat is de enige keer. Kijk, eind februari gaat niet gebeuren, zo vroeg. Want er zitten een paar schrikkeljaren tussen. Maar ik heb uitgerekend, over bijna 270 jaar. Als er dan gebeurt, ja, dan is te presenteren op 31 januari. En welk jaar? 2284. Kijk, wij hier in Kesselijk hebben ook schoolcarnaval. Alleen, ja, het is een hele kleine school, dus iedereen kreeg zo'n muts op. En ik moet eerlijk beginnen, toen vroeg ik mij al af, waarom loop ik met een muts de Polonaise? En toen deed ik dat, toen was er een bekend liedje, Ome Willy. Ja. Dat zal toch ook wel een keer op dat liedje op het boetezitting hebben. Vasteloven Samba. Ja, nou, dat vind ik het mooiste liedje eigenlijk. Ome Willy uit Brazilië, dit is weer heen. Olé, olé. Senor Willy, zijn familie is toch ook nog mee. Die dansen met Lewijn, de samba door de stad. Wie hebben ik en jongen zo'n fiesta heen gehad? Olé, olé. Ome Willy uit Brazilië is heen. Volgende week een kwartuur boetezitting. Politici op bezoek, de mensen die altijd vooraan stonden, Big Benny en de explosieve greu van de boetezitting.